Het is nog nooit in Friesland-West. In al die 90 jaar dat ze het organiseerd hebben, is het nog nooit in Friesland-West. Dan ben je de eerste plek. Dat is wel een groot schop. Het wordt landelijk uitzonden op televisie. Er komt heel veel media op aan. Dus ja, wij worden graag goed aan die Silsterveer. Want het is net niet een Nederlands kampioenschap veldrieden organiseren. Er is een parcoursuitzet dat een lietsbietje verschilt met dat van de Centrumcross van Vlinier. Doordat het nou in Friesland is, betekent het wel dat het wat oors is als wat de veldriet toppers wend binnen. In het zuiden heeft natuurlijk wat bultjes en wat dingetjes, maar dat hebben we net. We hebben hier een bult maken, maar zie maar het waar met wat we hier hebben. En dat is een zwier parcours, want laat dat wel duidelijk worden, het is net licht. Nee, maar het zwier maken? Nou, de natuur. De natuur maakt het zwier. Het is vrij wierd, dus ze hebben meer werk om er terug in te komen. Toch al rij van de laatste weken kennen de rieders haar kleermeidje voor een wierd parcours. Er binnen wel extra maatregels na. Op sommige plekken lezen we een dubbel parcours aan. Zo het met de dames op zaterdag stukken rijden worden, dan kunnen we switchen. En dan hebben we op snijden eigenlijk een nieuw parcours. Dat kan helaas net op alle plekken, maar wel op een grote plekken. Dus waar dat mogelijk is, dan doen we dat. Maar dat betekent wel extra werk dus? Dat betekent inderdaad bijna dubbel werk. En dat boppen op alles wat er al dienen worden mat. Want het is een monsterklus. Er binnen zo'n 200 pijltjes de groen ingaan. En de komende dagen worden 1000 dranghekken pleetst. Alleen met het parcours binnen al 50 vrijwilligers aan de gang. Maar dan hebben we echt wat. Er zijn gewoon heel zware stukken in, protte Gerslaan. Dit jaar hebben we er een aantal lussen in maken, zodat het technisch nog makkelijker wordt. Dus voor elke renner, dus net alleen op de kracht, maar ook op de technische kant hebben we nog aandacht voor aan. De verwachting van de organisatie is dat er zowel sneur als snijn tussen de 12 en 15.000 mensen komen. Je komt uit heel Nederland, dus iedereen die mag hier in deze naar het noorden daar. Dit waren wat ze hier dan overnachten, want je wil vaak beide dagen zien. Er zijn al een dikke 400-600 deelnemers alleen al, dus die nemen alle jaar hun meesten mee. Dus ja, het wordt droger als oren, absoluut. Jan Steensma van Bakkerveen woont de Centrumcross in Zusterveen zo'n keer bij de senioren. Hij docht net meer mee aan de wedstrijd, maar fietst nog wel. Je hebt al wat modder bij. Dat is mooier als het gewoon een racebaan is. Het wordt heel dreig. Als het net een beetje uitdroeit of het wordt geen winter, dan wordt het echt een zwiere koers. Is het mooi voor de koers dat het zwier en dreig is? Ja, bepaalde dingen hoort van modder, de oren hoort van hut, de oren hoort daar van. Dus ja, het is, je moet het nemen zoals het is.